Hallo iedereen, goeiedag. Ik wil vandaag weer wat nieuws uitproberen voor jullie. Wat ik dus vandaag wil gaan maken is veganistische mayonaise. Oké, wat hebben we nodig? Extra virgin olijfolie, plantaardige olie. Ik heb arachideolie. Ik gok dat sojaolie ook kan. Nou ja, plantaardige olie, dus ik gok niet, dat weet ik wel zeker. Gewoon plantaardige olie. Ik zou het niet te veel met alleen maar olijfolie doen, want dan gaat het heel erg naar olijven smaken, tenzij je dat lekker vindt. Maar ja, dat is toch altijd best wel intens. Kikkererwten uit blik, want je hebt wat vocht nodig, dus belangrijk. Dijon mosterd. Sap van een citroen. Een knoflookteen. Ik heb een hele grote knoflookteen. Dit zijn van die speciale knoflooken. Er moeten maar 2 teentjes in. Dus ik ga hier de helft van doen. En zout. Nou, makkelijk kan het niet. Zo, daar ben ik weer. De blender is geïnstalleerd. Het is me gelukt. Nu ga ik beginnen. Ik gebruik een blender omdat je moet dus tijdens het blenden moet je heel langzaam die olie erin gieten. En motorisch ben ik gewoon niet zo sterk. Dus als ik dan met iets moet blenden en de andere in, dat gaat gewoon niet werken. Dat weet ik nu al, dus ik doe het gewoon in de blender. Daarom heb ik ook alles verdubbeld. Dus alle hoeveelheden heb ik verdubbeld. Dus het wordt best wel veel mayonaise, denk ik. Dus wat ik als eerste moet doen is de knoflook. Oké, ik moet 1 tablespoon, nou dat is 1 eetlepel. Voor mij zijn de Amerikaanse eetlepels altijd groter, dus iets meer. 2 theelepels mosterd. Hartstikke idee. Het ziet er lekker uit. Oké, dus nu het vocht van die kikkererwten. Ik heb gewoon die kikkererwten afgegoten. Ze waren heel specifiek. Ik moest 12 kikkererwten nemen. Dus ik ga kikkererwten tellen. Dus ga ik dit even blenden. Oh my god. Het ruikt heerlijk. 240 milliliter plantaardige olie. Nu ga ik de blender aandoen. Maar terwijl die blendt doe ik heel voorzichtig. Echt heel voorzichtig. Het heel langzaam de olie erbij. Zodat het kan emulgeren. Ja, emulgeren. Dat was het woord. Ja, dan wordt het stijf. Ik weet niet wat dat voor uitbeelding was. Dus dat gaan we doen nu. Er gebeurt dus ook echt helemaal geen ene fuck. Ik ben benieuwd. Het is echt het kutste apparaat ever, dit ding in ieder geval. Echt niet normaal. Het lekkerste tyfus. Oké. Ik merk nu al dat ik hier echt ongeduldig voor ben. Maar we blijven gewoon doorgaan. Ik doe het wel hiermee. Het begint al op iets te lijken, jongens. Dat had ik echt niet verwacht. Man, maar ja, het is dus beter om het met zo'n soeplepeltje te doen. Het speelt trouwens overal heen. Echt niet normaal. Ik weet niet, alles zit onder de mayonaise. Maar dan kan je het er echt heel langzaam indruppen. Dus ja, ik ga gewoon nog even verder. Zo, god allemachtig. Wat een gedoe. Maar ik wil niet veel zeggen, maar het ziet er gewoon uit als fucking mayonaise. Ik ga er nu eventjes olijfolie in doen, want dat moest nog. Hij zegt nu dus dat ik dit er langzaam in moet kloppen met een klopper. Hoe noem je dat? Hoe heet dat nou? Ik weet het even niet meer. Dat je de olijfolie er even in moet kloppen met de hand. Oké, hier gaat het in. Daar kan ik een beetje in kloppen. Zien jullie dit? Holy shit. Ik ben hier echt trots op. Nee. Weet je wat ook wel grappig is? In het recept staat helemaal niet bij wanneer je het zout moet toevoegen. Dus dat heb ik nu niet toegevoegd. Maar ja, normaal zit er in mayonaise ook geen zout. In ieder geval, als je het zelf maakt, hoor je er niet per se zout in te doen. Dus laten we dit maar even achterwege. Dit zout gebruiken we dus voor de patatjes. 120 milliliter. Dat is echt veel. Jezus. Ik doe 100 milliliter, jongens. Ik wil niet dat het te veel naar olijfolie gaat smaken. Ik vind het heel vies om saus te doen. Wow. Ik vind het echt heel bijzonder. Zo bijzonder dat het kan. Oké. Dit ding. Waar ik de naam even niet meer van weet. Ja, hoe ga ik dit in godsnaam doen? Dan moet ik dus gaan kloppen
theelepeltje. Zo. Het enige wat ik een heel klein beetje mis, is een beetje azijn. Dus ik denk dat ik stiekem nog een beetje azijn erin ga gooien. Witte wijn azijn ga ik er doorheen doen. Dus we beginnen met een eetlepel. Nee, nog eentje. De conclusie. Ja, het is gewoon mayonaise. Meer kan ik er niet van zeggen. Misschien komt het door deze olijfolie, want het is best wel sterke olijfolie. Maar ik zou echt niet meer dan 100 milliliter erin doen als je mijn hoeveelheid eraan houdt. Maar je kan het zelf proeven. Het is niet zo dat de mayonaise er vloeibaarder of zo van wordt. Dat je de olijfolie doorheen doet. Dus eigenlijk kan je het gewoon naar smaak een beetje toevoegen. Het smaakt misschien niet naar de mayonaise die je koopt in de supermarkt. Maar het smaakt wel naar de mayonaise die je zelf zou maken thuis. Dus ja, uiteindelijk gewoon fucking chill. Ik kan er niet meer van zeggen. Laat me even weten wat jullie ervan vonden. Of jullie het leuk vonden of niet. En of jullie zelf nog leuke recepten weten die ik kan uitproberen. Dat vind ik ook hartstikke leuk om te doen. Want daar kan ik ook weer inspiratie uit halen. En dan zie ik jullie de volgende keer weer terug.